Bij het volgende onderwerp gaat mijn hartje wel sneller kloppen, mensen, want jullie weten, ik hou van kamperen. Dit is een schooljuffrouw, die staat inderdaad normaal voor de klas. Maar ze heeft nog een hobby erbij. Ze heeft echt tijd over blijkbaar, want ze heeft een eigen campervan gebouwd. Angela, welkom. Dankjewel. Hoe heb je het klaargekregen? Ja, het is eigenlijk een kwestie van gewoon beginnen. Ja? Echt gewoon erin gesprongen en gestart. En Was je geïnspireerd door ja, ik had zomervakantie en in het onderwijs heb je best wel lang zomervakantie. iets? Ja. Ik was al op vakantie geweest en en mensen om me heen hadden op vakantie of waren weer aan het werk. En ik zat me te vervelen. Ik denk, ik moet een bepaalde vrijheid moet ik gaan krijgen en ik wist niet hoe. En op een gegeven moment bedacht ik dat. En toen wilde ik eerst een camper kopen, maar dat zat er niet aan. Die waren echt veel te duur. Dus je bedacht, ik ga met een camper iets beginnen. Maar je had nog niet bedacht, ik ga hem zelf bouwen. Nee, ik dacht eerst ik ga een camper kopen. Ik ga een camper kopen. En toen Ja. heb ik me daarin verdiept. En als je, nou de betaalbare, dat zijn hele oude diesels. En ik denk, nou dat wil ik niet. Dan mag je op een gegeven moment ook nergens meer mee in de Europa steden in. niet meer in. Ja. Nee. Dus ik denk, ik koop een iets betere. En ja, dat was dan een lege bus. En dan- toen dacht ik, ik ga Dat het is geen gewoon beginnen. kattenpis. Ja. Want Nee. heb jij een achtergrond, je bent juf op basisschool Willem de Zwijger Ja. al heel lang. Heb je een achtergrond in techniek? Nee, eigenlijk helemaal niet. Nee. Nee. En toch ben je dat gaan doen. Ja. Hoe kwam je daarbij? Had je hulp? Of, Ja, goed. Mijn nichtje die zei, wij gaan dat doen. Dus we gingen naar Ikea en kochten kan-en-klare kastjes. En die wilden we gewoon in de vloer schroeven. En, maar op een gegeven moment, ik had wel veel TikTok-filmpjes gezien. En ik denk, nou, ik moet de boel goed isoleren en dempen. En toen zijn we aan de vloer begonnen. En het ging allemaal thuis op de oprit. Dat was ook de bedoeling. En op een gegeven moment kwamen we bij de stroom. Maar daar weet ik helemaal niks van. het moet aan bepaalde eisen voldoen, hè? Van Ja. brandveiligheid en andere zaken. überhaupt hoe het met, werkt. ja, Ja. het zijn niet meer de jaren 70. Nee, dus ik heb geen idee hoe het werkt. Nee. En toen ben ik via bij een loods terechtgekomen in Nederweert. Constructam. En die knappen oude caravans op. Van die retro modellen, hele Ja. mooie. Ja. En daar mocht ik naartoe voor de stroom. En die hebben me geholpen. Maar dan was het zo leuk. En toen mocht ik blijven. Dus ik heb daar in die loods mocht ik gebruik maken van alle machines en van alle. Die meneer die daar werkt, Erik, die heeft me ook geholpen. Dus die gaf me tips. Die zei, hier moet nog een latje achter of hier moet nog Het een. werd een steeds ingewikkelder ontwerp, heb ik het Ja, idee. want dat IKEA-kastje, dat paste wel. Maar dan had ik een zitje waar ik dus net zo op paste. Ja. Ja, daar had je helemaal niks aan. Hij zegt, dat moet je niet doen. Doe weg dat IKEA-kastje, we gaan het bouwen. We gaan het professionaliseren. En toen begon het echt. Ja. Ja. Je koos ervoor om je voortgang eigenlijk te delen met de wereld. Ik meen dat je op zaterdag de klusdag had en je ging naar filmpjes maken, timelapse filmpjes. Ja. En die zette je onder meer op Facebook. En daar keken heel veel mensen naar. Ja, dat is wel heel erg leuk. Ook op TikTok. En ja, mensen vinden het heel erg leuk om te zien. En eigenlijk deed ik het een beetje meer voor mezelf. Want ik wilde dat volgen en ik wilde daar later nog eens op terugkijken. Maar daar kwamen hele leuke reacties op. Dus als ik Had op je dat straat, verwacht? nou ja, ik had daar geen rekening mee gehouden. Nu denk ik daar aan terugdenk. Eigenlijk is het ook heel logisch. Ik ben zelf ook een van de mensen die naar jouw filmpjes heeft gekeken. Dat klinkt in deze tijd een beetje raar, maar het was super leuk om te zien. Ik zag echt tientallen enthousiaste reacties. Elke keer als je weer een nieuw filmpje plaatste van, oh ja, ze is met dit bezig en dat. En dan was je aan het zagen en aan het slijpen en bekleding aan toevoegen. En ja, je ziet langzaam zo'n heel project groeien. Ja. Nou, het zag er allemaal heel professioneel uit, denk ik. Maar daar zit wel wat achter, hoor. Dus ik heb echt... Zijn de bloepers eruit gehaald? Ja, er zit echt... nou, ik heb 1 blooper geplaatst en die is echt viral gegaan. Dus dat vinden mensen blijkbaar ook wel leuk. Maar ja, goed, het gaat echt stap voor stap. Dus ik kom iedere keer een probleem tegen. En dan denk ik, oh jee, hoe moet ik dit bevestigen? Of dit kan ik helemaal niet, hoe ga ik dit doen? En dan begin je eraan en die overlegt met Erik en die heeft mij geholpen. En die zei, nou, dan ga je daar een gat boren en dan pak je die pluggen en die schroeven. En opeens was ik weer... Je bent het wel bijna allemaal, vrijwel helemaal heb je het zelf gedaan. Ja, ik heb echt wel... En ik heb er heel veel van geleerd, dus dat is echt heel erg leuk.
Ja. Ja. Het is een verbreding van alles wat je kan. hè. Absoluut, En dat je ja. meer kan dan wat je van tevoren Ja. weet of denkt. Ja, Ja. Zo, je moet gewoon springen. Ja. De leerlingen op school, hebben die ook gekeken? Ja, die hebben dat wel gevolgd. Op TikTok. Ja, nou, ik heb ook de bus wel eens mee naar school genomen. Dus Oh. in het begin de lege bus en dan mochten ze er allemaal in en dat vonden ze heel erg leuk. En ik heb hem nou 3 keer mee naar school genomen en de filmpjes liet ik ook zien. En de buitenkant moet nog, die gaat bestickerd worden. En ik had een paar opties, die heb ik ze laten zien en ze hebben gestemd. Oh. Dus zij hebben mogen kiezen wat uiteindelijk de buitenkant wordt. Dat is ook een beetje hun bus. Hun juf, Jawel. hun bus Ja, eigenlijk. ja. En nu willen ze dus als de bloemen erop zitten, dan moet ik hem weer mee naar school nemen. Dan Ja. willen ze hem weer zien. Mooi. Dat is bijna klaar. Wat zijn de plannen? Want je wilde meer vrijheid, je wilde erop uit. Wat ga je doen? De wereld ligt open. Ja, dat is ook zo. Ik hoop, het is natuurlijk een kwestie van doen en durven. Want ik wil heel graag mensen meenemen, maar ik wil het ook echt wel alleen doen. Dus ik begin nu volgende week een rondje Nederland. En eens ervaren hoe dat is om dat alleen te doen. En om te ervaren überhaupt of alles functioneert en alles werkt. Want dat is ook nog de vraag. Want ja, Carmen is natuurlijk onze kampeerspecialist. Maar ben jij zo'n kampeerder? Ben jij in de weer met allerlei dingen? Nou, we hebben vroeger wel een caravan gehad, dus ik weet er wel wat van. En mijn vakanties waren altijd wel eenvoudig. Dus het was een eenvoudig appartementje, maar ik wil gewoon vooral buiten zijn. Maar buiten koken, in de regen. Ja, maar ik ben kan je- binnen koken, hè? Oh, binnen, ja. ik kan binnen koken. Dus ja, goed, als het regent, dan... Dan hebben we een paraplu. ja, Oké. we zijn niet Ja, van zo zuiden. noem je dat. Ja, bij kamperen. Zo Ja. noem je dat, ja Ik dacht zeker. gewoon dat. Koken doe je bij de boom. Ja, Vroeger alleen maar gekampeerd met tenten, dat soort dingen. Ja, ja. Dus een beetje dat soort dingen. Ja, fantastisch. Maar wat gaan de plannen op termijn ja, naartoe? ik hoop als het me al echt bevalt... Zuid-Europa of ja, Noord-Europa? dat is wel de bedoeling. Ja, Griekenland is mijn lievelingsland. Ja. Dus, maar dat is wel een eind rijden. Dus, Dat wil ik net zeggen. Ja, Ja. dat is wel... het zijn wel toekomstplannen. Ik hoop het. En dan zo'n heel lang rijden en dan kom je bij zo'n baai, dan zet je hem neer en dan 's ochtends spring je daar het water in en dan ga je Koffietje naar het maken. bakkertje. Ja. En, Ja, dat soort... Ja, dat, echt, de ja. eenvoudige... Ja, Je ziet van het heel, rust. en je hoort het ook heel veel. Hè? Op dit moment Ja. is dat helemaal in. Maar ook een stukje terug, retro noemen we dat, Ja. van vrijheid. Hunkeren naar vrijheid, wat Ja. mensen echt nodig hebben. Omdat we zoveel regels hebben. Zo strak in het pak moeten Ja. lopen, zeg maar. En dit is echt iets, jaren 60 was dat heel erg, Ja. die vrijheid. Hè? En gewoon kijken waar je naartoe gaat. Ja. Kijken wat weer goed is. Ja. En Kijken niet waar, te veel waar de weg plannen. me brengt. Ja, Ja. Ja. absoluut. En ga je dan ook filmpjes maken en die delen met de wereld? Ja, dat weet ik nog niet. Dus, Of zeg je dan het feest is afgelopen, nu is het mijn vrijheid en bedankt en tot ziens? ik denk wel dat ik het leuk vind om er filmpjes van te maken. Ik ben alleen niet zo iemand die dan ook in beeld gaat praten. En dan gaat het meer om de beelden die ik zie. Het gaat niet zo om mezelf dan. Ja. Maar ja, goed, ik denk het wel. Een mooie plaatjes schieten. Te gek. Ja. Ja, het is ook een soort, wat je gedaan hebt, slow tv, hè, wat heel Ja. erg in is. Dat zie je met Ja. de bakwereld, of het koken. Je ziet mensen zie je zwembad maken of zo, helemaal Ja, ja, alleen. ja. Ook, dat is helemaal in. Ja. Ja, echt fantastisch. Ik denk dat degenen die aan het kijken zijn, jou gaan missen. Dus ik denk wel dat ze graag willen zien ook, waar ga je naartoe? Nou, wie weet. Oké, Ja. nou, we Ja, zijn heel zeker. benieuwd waar het avontuur jou naartoe leidt. Het was in ieder geval ontzettend leuk om te zien. En heel fijn dat je als social media ster hier te gast wilde zijn. En veel plezier nog. Ja, Succes dankjewel. voor de klas. Ja, dankjewel. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Linsen Veiligheid.